Hey kerel, wat doe jij hier? Oh, hey man, dit is mijn nieuwe bijbaan, dat is draaimolen. Je wilt gewoon dat kinderen op je gaan zitten, of niet? Oké, ik ben betrapt. Vies peuk. Veel plezier. Hey pap, hoe voelt het nou om een geweldige zoon te hebben? Ik denk dat jouw opa het antwoord wel weet. Ik zeg maar altijd zo, wie niets plant, loopt ook niet achter. Volgens mij heb jij wel zin in een spelletje. Ja, leuk, natuurlijk. Wat voor spel gaan we doen? Nou, het is heel simpel. We spelen het verkrachtingsspel. Nee, daar doe ik liever niet aan mee. Goed zo, zo mag ik het horen. Ja, iedereen klaar? Pikachu. Oké, nice, we zijn op dreef. Schapsverlof, zwangerschapsverlof. Bingo. Het is zover, ik ga het eindelijk doen. Nee, niet doen. Jawel, ik moet springen. Er is geen andere oplossing meer. Nee, doe alles behalve springen, alsjeblieft. Oké, weet je wat? Dan ga ik liggen. En toen kwam ik er dus achter dat Geert Wilders geen mens is, maar een buitenaardse alienrobot die eigenlijk van Uranus komt. Wat een enorm kutval is dat dan? Dat doet me denken aan het feit dat ik superkrachten wil. Hoezo willen, man? Die heb je al lang. Je bent onzichtbaar. Hoe bedoel je? Nou, onzichtbaar voor alle meisjes, want niemand ziet jou staan. Welkom terug bij alweer een innoverende aflevering van Rekenen met Banjo. Vandaag de rekensom, de kerstman, min zijn slee. Dan hou je niets meer over dan een gekke gestoorde zwerver die dingen in je sokken gooit. Tot de volgende keer. Hey kerel, heb je zin om een duifje te kopen met mij? Nee man, sorry, ik heb geen geld. Oh sorry, ik wist niet dat je arm was. Ik ben niet arm, ik ben been. Klop, klop. Ga je hier ooit mee stoppen? Klop, klop. Dat lijkt me een duidelijke nee. Klop, klop. Wie is daar? Geest. Geest wie? Klop, geest. Oké, het is rond van deeg en meestal met kaas. Rara, wat is het? Oké, is het... Oh ja, het is in ieder geval geen pizza. Dan is het George Clooney. Oeh, jij bent hier goed in. Ondertussen bij meneer Draaimolen. Was er maar een dokter die mij kan helpen. Vroeg iemand om een dokter. Eindelijk, dokter, daar ben je. Kan je deze pot openmaken voor mij? Maar natuurlijk kan ik dat. Kijk eens aan. Wow. Godverdamme. Ik gooi het over mezelf heen. Had ik over na mogen denken. Godverdamme. Yo, what up gasten! De Nationale Banjo Week 2011 is in volle gang. En ik dacht, dit is een leuke aftrap, nietwaar? En ik ontvang heel veel videoreacties, allemaal bedankt daarvoor. De leukste video-inzending bespreek ik nog altijd op mijn tweede kanaal. En ik ben dagelijks een half uur op YouTube. Als jij wil weten wanneer, volg me dan op Twitter, huis of Facebook. Linkje in de beschrijving. En als je up-to-date gehouden wil worden met mijn video's, abonneer dan hierboven ergens. Krijg heel netjes altijd een update binnen als ik een video heb. Ik maak kans op een van deze drie Pokémon postkaarten, want ik geef hem weg aan één van mijn abonnees. Alleen die abonnee moet wel even een groen duimpje geven en deze video toevoegen aan zijn favorieten. Zo simpel kan het zijn. En daarnaast kan je deze video ook nog een keer delen via huis, Twitter, Facebook, MySpace, MSN. MySpace is dood. Kut. Deel deze video gewoon met iedereen die chagrijnig is. Dan kunnen ze misschien vrolijk worden. Of deel deze video met iedereen die vrolijk is. Dan kunnen ze chagrijnig worden. Door mij. Ik weet niet hoe het zit met jullie. En alle video's rechts zijn klikbaar. En gasten, dan check ik jullie later.